Beste leerlingen van groep 4, 5 en 6. Misschien ben je op zoek naar een leuke hobby. Al eens gedacht aan muziek maken? Hoe leuk is het om dit samen met je vriendjes of vriendinnetjes te gaan doen? Of misschien wel samen met papa of mama? Maar wat is dat eigenlijk, samen muziek maken? Normaal gesproken komen er mensen van de harmonie naar school om jullie kennis te laten maken met instrumenten. Helaas gaat dat nu niet vanwege alle regels rondom het coronavirus. Ken jij al instrumenten? Bijvoorbeeld de klarinet, dwarsfluit, hobo of fagot, de saxofoon, trompet, hoorn, trombone, tuba, bas of slagwerk. Er zijn heel veel instrumenten waaruit je kunt kiezen. Als je kiest voor een instrument, ga je naar de muziekschool en krijg je les van een muziekdocent. Deze leert je alles over het instrument, hoe het instrument werkt, hoe je erop moet blazen en wat je moet oefenen. Dit is net zoals bij sport. Bij sporten doe je trainen, bij muziek maken oefen je thuis en op de muziekschool op je instrument. Als je dan een tijdje bezig bent, mag je naar de jeugdharmonie en dan kom je bij mij. Ik ben de dirigent van de jeugdharmonie van Nederweert. Samen met de jeugdleden en ook volwassenen maken we samen muziek. We spelen allerlei soorten muziek. Bekende popnummers, muziek uit films of musicals, kerstmuziek en nog veel meer. De leden van de harmonie komen ook wel eens met ideetjes wat we kunnen gaan spelen. We proberen 5 concerten op een jaar te geven. Dat is erg leuk, want dan kunnen de muzikanten laten horen wat ze allemaal samen hebben geoefend. We oefenen, repeteren 1 keer in de week samen een uur aan de muziek. Er worden ook leuke activiteiten georganiseerd buiten de repetities. Het is altijd erg gezellig op de repetities en iedereen helpt elkaar. Als je als jonge muzikant bij de jeugdharmonie komt, zit je altijd naast iemand die al iets verder is dan jou en die jou heel goed kan helpen. Lijkt het jou ook wat om muziek te gaan maken? Ga dan eens nadenken over welk instrument jij zou willen bespelen. Zie ik jou dan over een tijdje bij de jeugdharmonie?